Sharon Dijksma aanwezig op de nieuwjaarsreceptie van de provincie Overijssel. 4 jaar geleden stonden we in de peiling op 14 zetels en we kwamen uit op 38. Op dit moment staat de Partij van de Arbeid weer erg laag in die peiling. Ja, maar dat geeft dus eigenlijk ook aan dat alles echt mogelijk is. We hebben heel veel mogelijkheden om gewoon toch een goede uitslag te maken. Maar het hangt er wel vanaf dat al die mensen die de Partij van de Arbeid een warm hart toedragen, die het land niet willen laten leiden door bijvoorbeeld Geert Wilders, ja, dat ze ook echt op 15 maart gaan stemmen en niet thuis blijven. En het mooie is wel dat er nu een tijd aankomt waarin we ook weer kunnen gaan bouwen. En weer kunnen gaan investeren in bijvoorbeeld goede verpleeghuiszorg, in onderwijs. En dat is ook een tijd waarin wij graag ons steentje willen bijdragen. Net zoals we dat gedaan hebben toen er grote problemen in dit land opgelost moesten worden. Nederland is ook uniek. We zijn eigenlijk door de eeuwen heen een land geweest waar mensen altijd zich welkom voelden. Waar we met elkaar leefden, ook met respect voor verschil. En waarin we uiteindelijk gewoon wel met elkaar dezelfde normen en waarden deelden. En dat land, dat wil ik heel graag behouden. En er zijn heel veel mensen, bijvoorbeeld Geert Wilders, die dan als slogan gebruikt, Nederland is weer van ons. Maar hij bedoelt er eigenlijk mee dat Nederland juist voor een heleboel mensen niet meer van ons is. En ja, dat is natuurlijk de wereld op zijn kop. En ik vind dat de Partij van de Arbeid daar tegenover moet gaan staan. En ik wil ook mensen vragen om op te staan, zich te laten horen en hun stem letterlijk te laten gelden. Nou, belangrijk is natuurlijk dat we, als je kijkt naar bijvoorbeeld de arbeidsmarkt, echt op een paar punten verandering willen. We zien dat werkgevers steeds vaker mensen alleen maar een flexibel contract aanbieden. En Lodewijk Asscher heeft al als minister van Sociale Zaken gezegd, dat moet een vast contract worden. We moeten nu echt ook ervoor zorgen dat mensen meer zekerheid krijgen. We moeten bijvoorbeeld de oneerlijke concurrentie als het gaat om vrachtwagenchauffeurs in Nederland die eigenlijk concurrentie krijgen uit Oost-Europa van mensen die voor veel minder loon en tegen hele slechte omstandigheden datzelfde werk moeten doen. Dat soort dingen moeten we echt gaan veranderen. Daar is 2017 bij uitstek het jaar voor. Het zou zomaar eens kunnen zijn dat Geert Wilders de grootste wordt. Nee, de Partij van de Arbeid sluit Geert Wilders echt uit. Ik moet er ook niet aan denken dat hij premier van dit land wordt.